Welkom bij Doch het Vaardingdorp, Omroep Friesland. 14 weken lang, 14 verschillende dorpen. Ik ben Wietske. Ik ben Ruke. En we zijn vandaag in Gerkesklooster Stroobos. Ruke, wel leidt dat? Op een grens. Tussen Friesland en Grijzien. Het lijkt precies op brandje. Ja, we kijken zo Groningen in. Ruke denkt niet dat wij heel raar praten. Eigenlijk net. Wie bent tweetalig? Wij zijn tweetalig. Wij praten kloosters. Het komt al een beetje invloed van Groningen. Maar ik hoop dat je het verstaan en ik geloof het vast wel. En anders is er misschien wel ondertiteling. Bij ons is wethouder Van der Veen van gemeente Achterkaartstand. Applaus, jongens. Ja, een applaus. Kom maar even tussen ons hier staan. Meneer Van der Veen, hartstikke mooi dat je er bent. Ja. Nou ja, Jerry, dit is altijd een geweldige plek, hè. En vooral nou. Dat dacht ik. Vorig jaar heeft Dreug aan gedaan en die hebben ook nog gewonnen. En wij zijn nou als enige dorp van gemeente Achterkaartstand die meedoen. Wat betekent dat voor de gemeente? Een heel soort. Droeg hem weer vrienden hier een geweldige winnaar. Nou, ik ben blij dat die meedogen, maar ik ben er eigenlijk wist van dat nou Gerkesklooster Stroobos winnaar wordt. Denk maar dat ook, mensen? Denk het wel, hè? Van der Veen, heel wat te zeggen tegen al deze mensen hier. Hier ben een twillingdorp. Je zegt hier mij 4 kant erachter, 4 schouders eronder, hier rijden ermee. Daar ben ik wist van. Oh, dat dacht ik. Dank u wel. Van der Maat Veen, van Veen. hartstikke bedankt. Wij gaan over naar het talent van de dag. Dat neemt Ruke op zich. Het wordt heel mooi. Ja, wie gaan nou over het talent van de dag? Dat binnen de kleuters. Muziek. Dag kloppertjes, het is hier veel te droog en daarom dansen we de regendans. Zijn jullie klaar? Ja! Omhoog, omlaag, omhoog, omlaag, omhoog, omlaag. Iedereen doet mee vandaag. Omhoog, omlaag, omhoog, omlaag, omhoog, omlaag. Iedereen doet mee vandaag. Het is droog, het is heet, mijn baard hangt vol kabouterzweet. Maar ik weet wat ik moet doen, dus ga maar eens opzij. Er is geen wolkje aan de lucht, iedereen kleunt en iedereen zucht. Dans daarom nu allemaal de regendans met mij. Hey ja, hey ja, hey yo ha. Hey ja, hey ja, hey yo ha. Hey ja, hey ja, hey yo ha. Abakabama, hou je handen hoog. Abakabama, maak je regen omhoog. Abakabama, hou je handen laag. Zo komt er een regenvlaag. Abakabama, hou je handen hoog. Abakabama, maak je regen omhoog. Abakabama, hou je handen laag. Zo komt er een regenvlaag. Omhoog, omlaag, omhoog, omlaag, omhoog, omlaag. Iedereen doet mee vandaag. Omhoog, omlaag, omhoog, omlaag, omhoog, omlaag. Iedereen doet mee vandaag. Kijk eens naar de horizon, wolken komen voor de zon. Dankzij onze regendans valt straks de regen neer. Eerst vullen wij onze kruik, daarna de kabouterbuik. Kom, wij doen de regendans gezellig nog een keer. Hey ja, hey ja, hey yo ha. Hey ja, hey ja, hey yo ha. Hey ja, hey ja, hey yo ha. Goed. Dat wie het. Een vraagje, ik zie je mij hippen. Waar ben je? Ik ben juf Linda van de gymnastiekvereniging Dio Gerkesklooster Stroobos. Hartstikke mooi. En je hebt toch zeg maar, talent van de dag. Dus we krijgen nog een hele mooie oefening, heb ik in de gaten. Dat klopt. Nog een hele mooie dans laten we zien. Geweldig. Ik zou zeggen, veel succes. Sesame.
laat maar lekker draaien. Steeds weer in de wasmachine. Kleine wasjes, grote wasjes, swap ze in je wasmachine. Laat maar lekker draaien. Steeds weer in de wasmachine. Zoals je weet heb ik geen tijd, dus zocht ik een flinke meid om voor mij de was te doen. Maar die dame vroeg steeds meer groen. Zoals je weet heb ik geen tijd, dus zocht ik een leuke meid om voor mij de was te doen. Maar die dame wou Kleine wasjes, grote wasjes, doe ze in je wasmachine. Laat maar lekker draaien. Steeds weer in de wasmachine. Kleine wasjes, grote wasjes, swap ze in je wasmachine. Laat maar lekker draaien. Steeds weer in de wasmachine. Maar misschien per ongeluk, mijn wasmachine ging stuk. Maar ik had er geen erg in, want die dame kreeg steeds meer zin. Oh, misschien per ongeluk, mijn wasmachine ging stuk. Maar ik had er geen erg in, want die dame... Mensen, een applaus voor onze kleuters van Dio. Zeker weten. Voor mij hebben ze allemaal wat dikkere kontjes gekregen dan dat ze normaal aan. Hartstikke mooi, dankjewel. We gaan nou over naar de gastspreker van de dag. Vroeger hadden wij hier 2 lagere scholen. De christelijke lagere school en de openbare lagere school. Bij ons is Rudolf Boersma, een oud-leerling van de openbare lagere school Gerkesklooster. Rudolf, welkom. Welkom. Ik had begrepen dat er een reunie georganiseerd wordt. Wat ben je allemaal van plan? Dat klopt. We zijn van plan om een reunie te organiseren voor de openbare basisschool, die er helaas niet meer is. Dus voor alle oud-leerlingen en mensen die er ooit iets mee hebben gehad. Nou, dat lijkt me hartstikke leuk. Hoe ben je op het idee gekomen om dit te doen? Nou, zoals ik al zei, de school is al een aantal jaren uit het dorp vertrokken. En ik zelf vond het heel jammer dat hij uit het dorp is vertrokken. En er zijn ook heel veel mensen waarvan ik weet die het ook heel jammer vinden. En zo proberen we toch weer even iets terug te halen van die tijd. Ja, ik denk dat het ook heel mooi is. Heb je ook een oproep voor de kijkers? Want dan is die niet voor niks natuurlijk. Dus wat was graag vragen aan de kijkers thuis? Nou, wij willen sowieso de kijkers vragen van, kent u nog mensen of bent u zelf iemand die op de school gezeten heeft? En lijkt het u leuk om sowieso de reunie bij te wonen? Nou, kijk op de website reunie-obs Gerkesklooster. En laat daar reacties achter of je adres of materiaal. En dan kunnen we vast een hele leuke dag mee organiseren. Oké, dus helemaal zo hard. Als jij iemand kent die op de openbare basisschool zit in Gerkesklooster. Of ben je dat zelf? Op de website. Kom er maar in. Hotmail.nl. Deze mooie dame. Ja. Oh, Jan Dirk. En dan gaan we over naar de uitdaging. Rukke, de beste aan de beurt. Ja, een van de items is wat wij doen in deze week. Dat is de uitdaging. Dat hebben we betocht als organisatie van Dorp van in het dorp uit Gerkesklooster. Wij willen eigenlijk iedereen in Friesland uitdagen. Degene die denkt dat er een grotere scoormaat had als deze maat, het is Hielke Steiniger uit Gerkesklooster, hier zelf net aanwezig. Die kennen haar op, Jan, via onze website. Dat komt straks nog in het beeld. Gerkesklooster@hotmail.nl.com zei ik volgens mij, dat is het niet meer. Hartstikke mooi, dus voel je uitdaagd. Ik zal zeggen mail. Heb je nog een grotere schoen dan dat? Dat ken haast niet. Wilt haast niet lopen? Gewoon mailen en dan nodigen we jou uit hier in de uitzending zaterdag. We zullen het zien. Rukke, zullen we eens even zien wat hier allemaal in het publiek zit? Dat doen wij. Oh, wacht even. Wacht even. Ik Wat hoor allemaal lawaai. Wat Jerk daar ook komt, Wiske. Allemaal lawaai in live uitzending. Dit was niet de bedoeling, hè? Dit is net volgende We zien scenario. wat daar aankomt. Dit is de Oldtimer Club. Dat keert hurt. Het moet niet raden worden. Nou, prachtig mooi hoor. Nou, ik zou zeggen zwaaien, want ze vinden het prachtig. Allemaal even zwaaien. Om hier te komen, denk ik. Zeg, meneer Terpstra, heb je ook niet zo'n brommer? Nee, zo'n brommer ga ik naar. Wat heb je dan? Ik hang gewoon een fiets. Want Nou, dat is al een stuk beter, denk ik. Dit is toch alleen iets. drukken. Ja, precies. We zien hier zit nou een jonge dame. Heeft u het koud? Nee hoor, dat valt best mee. Oh, valt het wel wat mee? Nou, misschien krijgen we nog een hapje.
Ik denk dat het publiek aardig hongerig is, Ruke. Volgens mij ook. Ik zie iemand aankomen met wat lekkers. Ja, kijk eens wie daar is. Nou, wie hebben we daar? Kijk eens aan. Wie is dit? Ik ben Soraya. Soraya. En wat heb jij hier voor allemaal voor lekkers? Ik heb hapjes van de plaatselijke grillroom. De plaatselijke grillroom. En wat is het? Dit is shami kebab. Shami kebab. En dat is voor het publiek, neem ik aan. Ja, klopt. Hartstikke leuk. Nou hebben we nog niet gehoord wie het was, want ze zaten er natuurlijk weer doorheen te toeten. Nog eenmaal. Ik ben Soraya. Heel belangrijk. Het publiek krijgt een hapje. Hebben we zin in wat lekkers? Oké. En terwijl de mensen aan het eten zijn, gaan wij over naar het dagfilmpje. Geniet er maar van, zal ik zeggen. Hallo, mijn naam is Aukje Posma en ik neem je vandaag met naar de beide boerderijen van Ipo de Poel. Hij zegt hij is een romantische boer en daar zijn we heel nieuwsgierig naar. Hey Ipo, ik zei net we zijn op de beide boerderijen van Ipo de Poel, maar hoe zit dat precies? Wie heeft nou 2 boerderijen? Nou, ik heb niet 2 boerderijen. Deze is van een familie, ja? van mijn zus. Dus je weet wel dat ik 6 zussen heb. Ja? Die hebben allemaal een deeltje en ik heb een heel klein deeltje. En zolang deze niet verkocht is, dan ben ik hier nog wat en dit wat bewoond. En anders moet ik, dat deze verkocht is, moet ik daar naartoe. Dat zou ja, dat zou ja. Het is een bond gezelschap. Ja, maar daar hou ik van. Ja, daar hou ik van. Ik hou van kleur. Ik hou van kleur. Hoe vreemder de kleur, hoe mooier dat ik het vind. Hey, hier ben de schapen, de koeien ben op de andere locatie. Ja, is het een idee om daarheen te gaan? Ja, gaan we daarheen. Maar de mensen kunnen laten zien wat nog meer heeft. Ja. Dus echt een hobby. We hebben ze dus zien vliegen net naar de weg. Dan komt ze dus aanrijden met de auto, met de trekker en dan komt ze die ophalen. Ze reageren puur op die trekker, op die motor, daar reageert ze helemaal op. En dat doen ze al jaren. Nou, dat een begint te vliegen, dan beginnen die anderen ook allemaal. Nou, dan voer ik ze even wat en dan ben ze weer een hele dag rustig. Hey, kleurrijk gaan we het over, hè? Ja. Die vee is kleurrijk. Wat is er nou zo met deze koeien speciaal? Nou ja, dat is een lakenvelder, dat is weer wat andere kleur, maar dat is altijd een verrassing wat eruit komt. En dat heeft ook weer te maken met het romantisch weten vandaag. Ja, je bent een romantische boer, wat houdt het in? Wat is voor mij? Vol verrassing. En, nou ja, ik doe het niet om geld, maar dan kun je direct wel ophalen. Dan kun je beter, dat heb ik ook al eerder gezegd, profvoetballer worden. Wat doe je het voor de sfeer en voor de beesten? Ja, ik doe alles voor de beesten. Ja, en soms kost het klauwen voor geld. Dus ik voer een berg beeks en dan zeggen ze altijd tegen mij, je moet minder beeks voeren, maar dat kost geld. Nou, ik zeg, ik heb zelf ook best, waarom die dieren dan niet? Liefde voor het beest. Ja. Nou, hartstikke fijn. Ja. Oh. Ja, dan geven we naar Jan-Dirk Scheringa. Jan-Dirk Scheringa, ik heb gehoord, Doof vertelt hier in het dorp dat eigenlijk het klunen hier uitgevonden is. Dat klopt, ja. Het klunen is hier uitgevonden. Kom eens even maar, Jan. Nou, ik zou zeggen, vertel het eens even hoe dat kan. Nou, dat is net zo moeilijk. Maar ik ga eens even nazoeken in de geschiedenis. 1848 wie een zekere Douwe Handjes Joustra. Die kwam uit Baard. En die hier al een keer een paar keer een Elfsteentocht erin. En op een gegeven moment, toen maakte er weer een tocht. Toen zei zijn vriend van, nou we gaan snel naar de kerk in Grijs. Hij kwam bij zijn vriend, de vrouw roer, die Jannes. En die lijn nog op bed. Hij zei de vrouw, doe maar eens mij. Nee joh, ik wil op bed lezen. Toen er alleen naar Grijs ging, via Dokkum. En die had er naar de preek had mij maken. En op een gegeven moment, na de preek, dan begon te sneeuwen. En toen zei die koster, ja, ik is beter via Leek, naar via Briltil, dat trekt weer op. Dat had er niet. En toen je klunend op Strobers naar het café gaan, had een paar brandewinstjes gekocht. En toen verder hadden de tocht vervolgen, toen naar de trek voortgang. En toen weer weer thuis. Toen weer jongens om zo'n uur thuis. Nou Jan, dat leeuw weer direct. Dat het klunen in Strobers uitvoeren is. Dat leeuw weer direct. Nou, wil ik even zien dat we echt klunen kennen in Gerkslees en Strobos.
Want waar hebben we hier? Ik geloof de yogaclub. De yogaclub. Jan, doe zes scheidsrechter en du hast iets te vertellen over het fluitje. Nou, ik had een fluitje, dat is al 100 jaar oud. Dat has de broek bij de Wilstervang. En bij de oude schaatsvereniging hier. Ik ben nu te blazen, ja? Oké. Daar geven. Jongens aan. Yoga. Yoga en dan klunen mij en ai. Heel mooi, heel mooi, heel mooi. De reden is om mijn nekken. Waar yoghurt. Hij maakt wat aan de yoga nooit klunen met Bertha de Vries. Dat wel hoe zelfbeheersing bij haar. Oké. Keurig. Mevrouw Klaas, ik? Ah, jongen. Oh, daar gaat er. Hij is gelukkig nog net steken. Maar je wordt al inhellen. Vrouw van der Weg, hel het je in. Het lijkt net zo makkelijk zo te zien. Ik neem aan dat ze vroeger ik naar mij nemen hoeden met kluun, denk ik net. En vooral als een brandewinst dan krijg ik Jan Derskergen zijn met de heer Handjes. Het is de einde wedstrijd. Nou, een voortreffelijke prestatiesucces. Jan Derskergen, hartstikke bedankt voor het uitles. Oké, joh. Hartstikke mooi. Oké. Wietske. Ik ben er nog, Rukke. Oké. Nou, je kunt wel zien wat hier allemaal staat. Deze man ben die krijgt met een noodgang hier voorbij gaan. We hebben het allemaal zien. Ik ben wel even heel benieuwd wie dit ben. Wie is dit hier? Ik ben Olo Wagenaar. Meneer Wagenaar. Wat hebben we hier voor club? We hadden voor jezelf door dat gewoon had je naam. We zitten op bij de Noordelijke Hulpmotorvereniging. Daar zitten we op. De Bromfietsvereniging. Daar zitten we op bij. Maar dit gaat echt voor jezelf. En geen naam. Dus de Brommerclub zonder naam. Dan hebben we dat ook nog een keer. We zitten in de Brommercllub van Strobos. De Brommerclub van Strobos. Hartstikke mooi. Het zijn niet de naaste Brommers meer volgens mij. Nee, ze ben oud. Want deze is van jongetje 65. Oké. Ben je zelf ook lieke oud? Nee, ik ben een beetje ouder. Ja, dat had ik wel dacht. Ik wil het niet zeggen. Hij had het zelf maar gezegd. Brommerclub, hartstikke bedankt voor het prachtig mooi duim hier ben. Meest applaus voor de Brommerclub. Groot applaus graag voor onze Brommerclub. Wat krijgen we nou? Je komt hier hoor in, die had een iets jonkje achterop. Wietske, wat is dit? Allemachtig. Draai maar in. Dit is een mooie jettrickbie. Oké. Nou, dit is dan veel mooiere Brommer. Wie hebben we hier? Job Jager uit Strobos in het midden. Nou, voor mij kennen we niet allemaal. En wie hebben we hier, deze man? Kijk Wat maakt je dit? Kijk eens in de camera. Wie ben jij? Nick Brinkman. Nick Brinkman. En volgens mij wil je me ons iets leuks vertellen. Meneer Jager. Nou ja, van de week was ik in de supermarkt en er was een Friese jongen. En die zocht wat voor de vrolijkheid. Nou, ik denk, wat is de vrolijkheid? Nou ja, hij zei, jongen, om eerlijk te weten, dat is in Fries condooms. Dat is misschien wel een raar woord, maar verder kon ik niet. Dat is wel een heel raar woord, meneer Jager. Het is dagtelevisie, hè? Het is dagtelevisie, maar ik moet even kwijt. In ieder geval, die man die nam een pakje condooms met. En die gaat naar de kassa toe en die moest dus betalen. Maar die meid die erachter stond, die ging een rood kapje vanzelf en die zag het pakje er liggen. In ieder geval, toen zei hij van, wat het kostte. Ja, ze zei, het kost €15, maar het is over datum. Ja, wat moet ik dan, maar het is goedkoop. Dus hij zei, ik neem het wel. In ieder geval, hij leidde er €50 heen. En toen zei zij er overheen, heb je ook gepast? Ja, zei er, ik heb hier geen pashokje zien. Nou heb ik nog een kleintje. Er zat een man in het café. Grote verhalen aan de staamtafel. In ieder geval, hij zei, mijn vrouw ging gisteren in bad. En in ieder geval, die viel in slaap. Dus hij naar boven toe, de kraan stond nog open. En in ieder geval, dus zei die man, hoe is het afgelopen? Dus hij zei, ze had altijd de mond open, alles was weg. Oké. Dat is niet best. Geweldig. Voor mij had Nick ook nog een klein mopje. Nick. Er waren 3 luizen. De ene luis zei tegen de andere luis, waar is je vrouw? Ik heb hem een tijdje niet meer gezien. Schoenen aan het kopen. Volgens mij ging het over een 1000 poot. Of niet, Nick? Ja. Hartstikke mooi. Jongens, bedankt. Geweldig. Hartstikke bedankt. Daar gaan we Geert. Oh, Geert is baas. Nou, het zit er haast op, de eerste aflevering. Hoe is het met Jim? Nou heel ja, best. we zijn er heen. We zijn er heen, hè? Het is het Brutsen. We zijn er bijna daarheen. Hartstikke mooi. Wat doen we nog? Je bent hartstikke goed hier. Je Ik- bent de spits opbieden. Ik ben
trots op die? Ik wil eigenlijk zelf het presenteren, maar neem die job in, Geert. Nee, ja? Oké. Ik net. Ging goed, hè? Ja, geweldig. Oké. Ja, en een mooi publiek. En een mooi publiek. Ja, geweldig. We hebben nog een muziek-item. Net Hier vergeten, hier muziek. staat een prachtig mooi Chanticoor. Chanticoor, het grensgeval. Ga je me een mooi liedje voor ons zingen? Jazeker. Oké. Sorry. Ze kreeg geen Fries, maar ik wel. We gaan eruit met het Chanticoor grensgeval. Ik zou zeggen, tot morgen in Tot morgen. Gerkesklooster Straubos. Morgen zijn we er weer. Dag.